Vandaag is het woensdag 29 juli. Mijn eerste werkdag na de vakantie. De wekker ging om 7 uur. Een vreemd geluid na 2 weken stilte. Ik ben snel opgestaan, heb ontbeten en ben op de fiets naar kantoor gegaan. Onderweg voelde alles bekend, maar toch net iets anders. Alsof ik even was vergeten hoe het is om ergens naartoe te moeten. Op kantoor stond mijn bureau er nog precies zo bij als ik het achterliet. Een stapel post, een paar berichten in mijn inbox en een plant die duidelijk water nodig had. Collega's kwamen langs om te vragen naar mijn vakantie. Ik heb verteld over de barbecue bij Piet, over Giethoorn, over het fietsen door de polder. Iedereen vond het klinken als een goede zomer. Mijn leidinggevende kwam ook even langs, tussen 2 vergaderingen door. Ze vroeg of ik goed was uitgerust en zei dat er deze week niet te veel op me zou afkomen. Een rustige eerste week, om weer te wennen. Dat stelde me best gerust. Ik had stiekem al aan een berg werk zitten denken. Het fijnste moment was rond de lunch. Mirjam was terug, ook net terug uit Spanje. We hebben samen buiten gezeten, met broodjes en koffie. Ze zag er ontspannen uit, bruin en blij. Precies zoals ze aan de telefoon had geklonken. We hebben elkaar 100 verhalen verteld, door elkaar heen, zonder echt naar elkaar te luisteren. Maar dat gaf niet. Na de lunch hebben Mirjam en ik nog een korte wandeling gemaakt rond het gebouw. Gewoon om nog even buiten te zijn voor de rest van de middag begon. Ze vertelde over de hond die ze in Spanje had leren kennen bij haar tante en hoe moeilijk het was om afscheid te nemen. Ik moest lachen. Typisch Mirjam. Overal een verhaal van maken. De middag ging rustig. Ik moest vooral inhalen wat ik gemist had, e-mails lezen, dossiers doornemen. Niet spannend, maar ook niet vervelend. Fijn om weer een beetje structuur te hebben, eerlijk gezegd. Om 5 uur ben ik naar huis gefietst. Moe, maar op een goede manier. Morgen heb ik vrij. Mijn eerste vrije dag sinds de vakantie voorbij is. Ik ga met Mirjam afspreken. Ergens buiten. Gewoon bijpraten.